Dag allemaal weer, welkom bij de bespreking van Cicero's redenvoering Pro Milone. We vallen erin bij paragraaf 77. We zitten midden in de argumentatio, dat is het vierde deel eigenlijk van de redenvoering. En in het voorgaande zijn juist de argumenten, het motief, eerder gedrag wordt waarschijnlijker gemaakt dat Clodius een moord van hinderlaag heeft beraamd. De tijd waarop het gebeurde, dat het meer gunstig was voor, of opvallend was dat Clodius het zou hebben gedaan. De plaats waar het gebeurde was gunstiger voor Clodius, namelijk voor zijn landgoed. De facultas, de gelegenheid, hij was op een paard en ongehinderd enzovoort. Dat soort argumenten die allemaal waarschijnlijker maken dat de hinderlaag kwam van Clodius. En nu komen we op een argument wat in normaal gesproken in een redenvoering in het moderne recht zeker niet thuis hoort. Namelijk, zelfs als het al waar was dat, dat Milo de hinderlaag had beraamd. En hij inderdaad een soort van een strafbaar feit had gepleegd officieel, dan nog zou hij niet gestraft moeten worden, omdat het eigenlijk een fantastische actie is, deze moord, als het al een moord was. En dat is een argument, dat noemen we ook wel een argumentum extra causam, buiten de orde van het proces. Het heeft eigenlijk, gaat niet over de rechtsvraag, maar er wordt toch erbij gesleept om maar iets te proberen om het volk alsnog Milo vrij te pleiten had, of ongestraft te laten weggaan. Goed, we lezen zo. Quam op rem, si cruentum gladium tenens, clamare Titus annius, adeste quaeso ad quaudite cives, et cetera. We beginnen met dit. Quam op rem, hier te vertalen met en daarom, als Titus annius, dat zijn alle twee namen van Milo, die heette Titus annius Milo, dus hier wordt hij met zijn voornaam en zijn familienaam aangeduid. Dus, en daarom, als Titus Annius een bebloed zwaard vasthoudend, of met een bebloed zwaard voor mijn part, dat is natuurlijk een PPA van Tenere, clamaret zou roepen, een conjunctief imperfectum hier in een si-zin, dus krijg je een irrealis van het nu, van het heden, niet zou hebben geroepen, dan heb je een conjunctief plusquamperfectum, maar een conjunctief imperfectum bij het irrealis van het nu. Zou roepen, zou schreeuwen, enzovoort. Even dit nog, kwam op rem. Letterlijk betekent het om, vanwege welke zaak. Dat is normaal gesproken een vraagwoord, maar hier is het een relatief en dan ook wel nog eens een keertje niet eens aan komma. Maar die aan het begin van de zin noemen we ook een relatieve aansluiting. Vertaal ik ook gewoon met daarom of en daarom eventueel. Als hij dus met een bebloed zwaard in zijn hand zou schreeuwen. Blablabla, en dan kom je heel veel wat hij zou schreeuwen. En dan gaat hier uiteraard de irrealis weer verder. Maar daar kom ik zo op terug. Maar dan snap je dat daar weer een zou-zinnetje zou komen. Maar goed, wat zou hij dan schreeuwen? Fictief gezien, hè? Adeste quaeso ad quaudite cives. Letterlijk wees aanwezig, bedoeld wordt met je geest. Dus let op. Let op, is een imperatief meervoud. Quaeso, alsjeblieft. En luister en hoor. Kives, burgers. Dubbele punt. Publium Clodium interveci. Ik, dit is de ik-vorm en dit is de accusatieve slijdend voorwerp. Ik heb Publius Clodius gedood. Hij zou het zeg maar heel brutaal komen uitroepen met het zwaard in zijn hand. Hij zou het niet voor weglopen of zo, maar hij beweert echt dat hij dat gedaan heeft. Eius furores, quos nullis iam legibus, nullis judicis frenare poteramus, hoc ferroat et hac dextra cervicibus vestris repuli. Repuli, dat is de persoonsvorm. Ik zit daarin weer. Dus ik heb, dat is perfectum, van repulere is als het ware afstoten, afweren. Dus ik heb afgeweerd. Maar ik begin met ik heb. Eius zijn furores. Furor is waanzin of razernij. Hier meervoud zijn razernijen. Ik heb zijn razernijen die, hier zit moes, dus dat is wij, die wij, dit is ablativus, dus met geen enkele wetten, en dan jam in mijn ontkende zin is meer, dus non-jam is niet meer, dus met geen enkele wetten meer, of nullis judici is nog even dacht eraan,
met geen enkele uitspraken of vonnissen van rechters. Dat een judicium is een uitspraak van een vonnis van een rechter. Dus die we met geen enkele wetten, met geen enkele vonnissen meer konden. Dit is van posse. En dan is het een imperfectum. Hè? Het era wijst normaal gesproken op plusquamperfectum. Maar bij posse is het gewoon een imperfectum. Anders plusquamperfectum is potueramus. Dus die we met geen enkele wetten, met geen enkele vonnissen meer konden beteugelen. Die razernijen van Eus, van Clodius. Die ik heb zijn razernijen, die blablabla, we konden beteugelen. Ablativus, met dit ijzer en met deze rechterhand, ook ablativus, maar dan vrouwelijk. En manu is een ellips, moet je aanvullen. Deze rechterhand. Afgeweerd, aker wikibus vestris. Afgeweerd, a of ab is van of vanaf. Jullie, met een bezittelijk voornaamwoord, jullie nekken. En cervix is een nek, als het ware. Nou, dat is uiteraard een metonymie. Eigenlijk moet Furore is ook een beetje oerij. Furore is ook iets van een metonymie, als het ware. Dus hij zegt dat hij de razernij van Milo heeft afgewend van jullie, jullie nek, van de nek van de rechters. Alsof er letterlijk een soort razernij in de lucht hangt achter de schedel van die rechter. Dat is niet helemaal zo bedoeld. Maar bedoeld is uiteraard dat het waanzinnige gedrag van Clodius het leven van de rechters zelf ook bedreigde. Dus zo moet je het eigenlijk een beetje zien. Het is uiteraard metonymisch, want er is wel zeker een logisch verband. Het is niet, dit gaat om het gedrag. En dit is dan niet het nek zelf, maar het leven wat er aan vast zit aan die nek. Als je die nek doorsnijdt, ja, dan is het leven ook geëindigd. Goed, en wat betreft de andere stijlfiguren zit er weer vol mee natuurlijk. Nullis legibus, nullis juridicis, dat is een asyneton. En bovendien een herhaling van een repetitio, dat is versterking. Hè? Dus met geen enkele wet, geen enkele vonnissen. Vonnissen zijn ook weer uitvloeisels van wetten uiteraard. Frenare, beteugelen, doe je normaal gesproken met paarden. Maar hier uiteraard, hè, bij wijze van spreken, intomen. Dat is ook iets letterlijk bedoeld is aan de teugels, aan de tomen trekken. Dus verminderen, tegenhouden als het ware. En ijzer, hier bedoeld wordt het zwaard, hè, wat de Mino dan zogenaamd in zijn hand zou houden. Dat is een metonymie voor het materiaal in plaats van het zwaard zelf. Er zit vol met stijlmiddelen ook weer. Dat is een overtuigend iets. En dan per me ut unum jus aequitas leges libertas pudor puricitia in civitate maneret. Is een ut-zin met een conjunctivus na ut erin. Maar let op, per me staat vooraan omdat het echt die zware focus krijgt. Ut met conjunctivus op dat per me, door mij, unum, hier niet één, maar beter gebruikt als alleen, omdat door mij alleen het recht en de billijkheid, de eerlijkheid, de wetten, de vrijheid, de schaamte en het fatsoen in de samenleving zouden blijven, terwijl zouden blijven bestaan. Het is daarom heeft hij dus die waanzin van Clodius van hun nekken afgewend. Nou, omdat door mij alleen, of op dat door mij alleen, zodat door mij alleen recht enzovoort zou blijven bestaan. Dus die focus is hier heel duidelijk, dat door mij alleen, dat staat voorop. En verder heb je natuurlijk mooi asyneton hier. 1, 2, 3, 4, 5, 6 woorden die aan elkaar geplakt worden met asyneton, alleen komma's. En ik heb gekeken, hoe kan je dat nou indelen? Ik bedoel, zou je zeggen, het is gewoon twee keer een tricolon of zo. Het is 3-3, maar dat is niet helemaal zo. Het is eigenlijk, als je kijkt naar de inhoud van die woorden en naar de klank ook, dan passen ze meer in tweetallen bij elkaar. Want jus en aequitas, recht en billijkheid of eerlijkheid, dat zijn twee gelijkwaardige begrippen. Nou, dit is meer concreter jus dan dit, is meer abstract iets. Leges en libertas, hetzelfde verhaal, de wetten en de vrijheid. Wetten geven mensen vrijheid, omdat ze zorgen dat ze niet in gevaar zijn van de hele tijd van andere mensen. En bovendien klinken ze hetzelfde, namelijk leges en libertas, dat is een alliteratie. En hier pudor en pudicitia is helemaal overduidelijk. Schaamte en het fatsoen is het gedrag wat volgt uit die schaamtegevoelens. Het is ook weer abstract en concreet. En bovendien zijn het woorden die echt verwant zijn. Niet alleen maar alliteratie zelf, maar echt verwante woorden. Maar ik heb het om even alliteratie genoemd. Je zou eigenlijk kunnen zeggen dat het een tricolon van tweetal is. Hè. Dus het klinkt ongeveer zo. Per me ut unum jus aequitas leges libertas pudor pudicitia. Een beetje per twee gegroepeerd. Uiteraard ook extreem intense manier van spreken.
Goed, als je dat dus allemaal zou schreeuwen, waarin die clamaret, hè, die zin. Esset vero timendum, quona modo et ferret civitas. Er staat een uitroepteken achter, maar het is een, moet eigenlijk een vraagteken bij. Nou, wacht, ik kan dat misschien wel gewoon zo erbij zetten hierachter. Zo. Dit is een retorische vraag. Een uitgeroepen retorische vraag, als het ware. En dan hier, esset timendum. Ten eerste moet iets met zou worden. En ten tweede, dit is een gerundivum van verplichting. Maar dan onpersoonlijk, want het is onzijdig. Het congrueert nergens mee. Maar het is wel degelijk van verplichting, want het is met essen gecombineerd. Dan kun je het beste vertalen met er. Dus niet, bijvoorbeeld, weet ik veel, de wijn moet gedronken worden. Hè? Vinum bibendum est. Maar dan laat je dat vinum bijvoorbeeld weg. Zeg je alleen maar bibendum est, punt. Dan kan je het beste zeggen, er moet gedronken worden. En hier dus, er moet gevreesd worden. Maar wacht even, we zaten in een zouzin. Er zou gevreesd moeten worden. Zou er dan, een vraag hè, zou er dan gevreesd moeten worden? Vero, zou er dan werkelijk gevreesd moeten worden? Als je dat allemaal zou roepen, zou er dan werkelijk gevreesd moeten worden, quona modo, op welke manier toch, hè, quo modo, betekent op welke manier, een nam versterkt dat, op welke manier toch, de civitas, dat is de nominatieve siro, het onderwerp, dus de maatschappij, de samenleving, it, het aanleidend woord, dit, zou verre, zou verdragen, beter gezegd misschien zou opvatten. Dit is ook een cognitief imperfect, met het hele werkwoord natuurlijk, een indirecte vraag, quo modo, en lees normaal gesproken, hoe zou de ding opvatten, dat is een directe vraag, maar hoe die dit zou opvatten, hoe de samenleving dit zou opvatten, een indirecte vraag. En daar moet verplicht een cognitieve zin. Nu zaten we al in die irrealis toestand waar dit een afhankelijke zin van is. Dus het blijft sowieso een cognitieve zin, want dat kan niet anders in een irrealis. En we vertalen dan ook met extra met zou. Hè? Dus hoe de burgerij, hoe de samenleving dit zou opvatten. Het is retorisch, want natuurlijk is het overduidelijk dat voor hem, voor Cicero, die zegt, ja, als zou dan de mensen denken van, oh jee, hij heeft klootjes gedood, laat hem straffen. Nee, natuurlijk niet. Hij probeert Cicero duidelijk te maken van deze rhetorische vraag. Het is toch overduidelijk dat de civitas het dan juist zou goedkeuren. Hè? Zelfs een regelrechte moord was toegejuicht. Dat zit in het titeltje eigenlijk van wat we hierbij bedacht hebben in dit stukje. Dat is wat die rhetorische vraag behelst. Vergeet niet, een rhetorische vraag is eigenlijk een bewering, een stelling in de vorm van de vraag. Dus hier is de bewering, de civitas zou dit geweldig gevonden hebben. En zou hem niet hebben gestraft. We gaan er nog even op door, maar dat doen we in het volgende filmpje. Tot dan.